is natuurlijk een hele mooie locatie, maar ik vind de ligging is niet mijn ligging. De omgeving vind ik wat lastig. Er ligt ook wat veel verkeerswegen en zo liggen er omheen. Ja, en er is eigenlijk weinig. Het is een ruïne, het is natuurlijk prachtig, maar ja, zie daar maar eens een exploitatie van te maken. Kopen dit? Nee, dat is natuurlijk niet af, maar ruïnes zijn ook mooi. Igor Stijl en Camille Oostwegel senior. Beide gepokt en gemazeld in de restauratie en exploitatie van Limburgse kastelen. Oostwegel senior stond tot voor kort aan het hoofd van 3 luxe hotels en een 6-tal restaurants, allemaal gevestigd in historische kastelen, hoeves en een kerk. Igor Stijl exploiteert onder meer kasteel Limbricht, kasteel Montfort en sinds een paar maanden kasteel Elslo. Stijl en Oostwegel zien voor henzelf geen rol in de toekomst van kasteel Schaarsberg. Hoewel de toekomst van het waterslot nog onzeker is, wordt er volop gewerkt in de kasteeltuin en de smederij. Beide zijn overblijfselen van het stopgezette meerjarenplan om de ruïne deels te herbouwen. Toen ik het verhaal hoorde dat men hier à la Batavia, zo'n VOC-schip, hier het kasteel Schaarsberg in 25, 30 jaar wilde herbouwen, ja, was dat wel een idee dat mij aansprak, met name om het vakmanschap. Hè. We hebben de jonge smid gezien, timmerlieden, metselaren, mergelbewerkers hier voortdurend zich konden bekwamen en ook jonge mensen aantrekken, vrijwilligers. Dus ja, ik vond het een fantastisch project. Ik ben ook in die afgelopen 10 jaar hier een aantal keren met groepen geweest om dat te komen bekijken, om het verhaal te horen. Ja, men was heel enthousiast, dus ik was wel verbaasd toen ik hoorde dat de stekker er werd uitgetrokken. Want als je aan zo'n plan begint, dan weet je dat is een lange horizon. Lange termijn. En het is altijd zo bij monumenten, je moet wel zicht hebben op een bestemming. Want anders, ja, als er geen bestemming komt definitief, wat moet je dan met het monument? Ja, kijk, er zijn natuurlijk een hoop kastelen die het bezoeken waard zijn. Ik wil niet zeggen dat dit het niet waard is om te bezoeken, maar je ziet vaak dat het bezoek gekoppeld is aan de horeca, gekoppeld is aan slapen, aan vergaderen, aan leisure, aan tal van andere functies. Dus een kasteel opbouwen om alleen maar de historische context te laten zien en te denken dat je daar de wedstrijd mee wint, ik denk dat het een hele moeilijk is. Er zijn genoeg horecakastelen hier ook een Parkstad. Hè? Of dat nou nodig zou zijn. Dus wat ik van grote waarde vond, is het vakmanschap. En zien hoe men in de middeleeuwen en daarna nog kastelen bouwde. En waarom? Dat hele verhaal van kastelen. Die geschiedenis van die families, van de mensen die er werkten, de belegeringen. Ja, dat is natuurlijk ook tot de verbeelding sprekend. Hè? En als je ziet hoe mooi het hier ligt in die natuur, in Parkstad. Ja, ik vind het nog steeds jammer dat het geen langdurig project werd. Ja, die plafond die hebben we vorige week ingekatst. Ik denk dat hij een punt heeft. De vraag is wel, we hebben überhaupt een absoluut gebrek aan timmermannen, stucadoors, aan mensen die dat vak willen doen. Dus de vraag is of je het ook goed gevuld krijgt. Maar het zou misschien second best kunnen zijn. Second best. Ja. En wat is dan het eerste beste? Ja. De vraag is überhaupt of het exploitabel te maken is. En ik denk dat je als gemeenschap je moet afvragen, als je zo'n object hebt, dan moet je heel duidelijk en keihard misschien ook zeggen van nou goed, willen we het offer brengen wat het nodig is, of willen we het niet doen? En op het moment dat je dat doet, moet je er vol voor gaan en accepteren dat het geld kost. Ik denk dat het een utopie is om te denken dat je het van daaruit rendabel krijgt, vanuit de opleidingsgedachte, dat je dan kunt zeggen nou dan kan dat wel uiteindelijk de kosten betalen. Ik denk dat dat er niet gaat worden. Kijk, men had ook kunnen overwegen, we hebben hier een ruïne, we hebben een stuk van die toren. Die gaan we consolideren en dan hebben we gewoon de ruïne kasteel Schaarsberg. We hebben de ruïne kasteel Valkenburg. We hebben de ruïne kasteel Montfort. Daar heb je nog wel die kelders en zo waar je horeca-exploitatie mee kunt. Maar ruïnes hebben ook een aantrekkelijke, een romantische uitstraling. Ja, en dan zijn de kosten natuurlijk veel overzichtelijker. Zijn ook nog subsidiabel als het een belangrijk rijksmonument is, om het dan in stand te houden. Het verhaal van kasteel Schaarsberg, van de heren van Schaarsberg, waarom vervallen tot ruïne, dat is ook een verhaal. Hè? Dus ja, verhalen vertellen zijn er genoeg. En daar zijn de gebouwen en de hele omgeving nog heel erg geschikt voor. Ik denk wel dat je ondernemersgeest nodig hebt om dat te runnen. En dat het onmogelijk is om dat politiek gedreven of alleen vanuit de stichting te organiseren. En er moet bloed, zweet en tranen en er moeten offers gebracht worden. En ik denk dat dat iets is wat ondernemers dan helemaal beter kunnen dan overheden.